geld. Het mooie zachte licht van de sterren geeft rust aan het vermoeide hart. Ja, van liefhebben kun je erg mooi worden, hè? Dat weten we wel. Het tweede is c'est longtemps. Het is zo lang geleden dat ik je gezien heb. Het lijkt wel een eeuwigheid. En dan krijg je più non si trova, no? Het is net of ik Italiaans spreek, hè? Maar kan het niet hoor. Iedereen heeft een mond vol over trouw zijn. Maar hoeveel van de duizenden minnaars zouden nou werkelijk trouw zijn? Ja. En het vierde liedje is Ecco quel fiero istante. Wat een verschrikkelijk moment. Ik moet afscheid van je nemen en zo lang zonder jou leven. En zul jij je mij nog herinneren? Het zijn vier vrij korte liedjes, dus ik stel voor dat u pas na de vier liedjes klapt. Als u ze leuk vond, tenminste. Thank you.
Wat ik niet mag uitspreken. Ik benijd de wind die zachtjes langs je wangen strijkt. Ik benijd de bloemen die jouw kleed aanraken. Ik mag haar niet aanspreken of aanraken, maar gelukkige ogen, jullie zullen haar zien. En dan nu false love. Ja, ik vind het. Een jonge minnaar, ja, dat heb je weer een, gaat opgewekt naar het huis van zijn geliefde. De zon schijnt, de bloemetjes bloeien, de leeuwerik zingt. Maar wat ziet hij? Een medeminnaar op de stoep. Ach, onmiddellijk trekt hij zijn conclusie, de suffer, zeg ik dan. En hij trekt zich terug in de bossen. Ver van spot in de ogen zal hij onbemind verder leven. Vaarwel, voor altijd. Ja, en heel toepasselijk is farewell het laatste woord dat wij vanmiddag voor u zingen. We nemen hiermee afscheid van u dus. We danken u dat u allemaal gekomen bent. Fijn dat die zaal zo vol is. We vonden het geweldig om hier te zingen. En nog steeds, want we staan er nog. En het farewell wordt misschien wel een tot ziens. Je weet het maar nooit, hè? Oh.
pas het laatste van het seniorenkoor hier gehoor heeft gebracht. Het koor bedankt. En ik denk dat jullie heel gelukkig moeten zijn met zo'n dirigent. En dat ook wel. Nog iets vergeten, onze pianist die is bereid. Ja, het was een geweldig stuk. Wij zijn al geweldig ingewijd. We hebben hier van ons werk om dit apparaat te kopen. En we zijn er heel dankbaar voor. Ik wil jullie niet naar huis laten gaan zonder een kleine attentie nog. Dank je.